Welkom bij de eerste aflevering van B2S Television in 2014. Deze week een terugblik op Back to School. Een interview met Soundwashers over Euphoria. The Knockout Release. Een interview met Hard Driver over Hardbase. De B2S Agenda. En het jaaroverzicht. Op kerstavond maakte B2S een trip down memory lane tijdens Back to School in de Maasilo in Rotterdam. Alle oude knallers van de jaren 90 kwamen tijdens deze nacht voorbij. Ben je benieuwd of jouw foto in de fotogallery staat? Je kunt deze checken op b2s.nl. Nagenieten van deze nacht kan met de officiële aftermovie. Deze vind je op het YouTube-kanaal van B2S. Ik ben Jeroen, ik ben Martijn en samen zijn we de Soundtrissers. Onze stijl is euforisch. Wij zijn al 4 jaar bezig, productief, maar ook met draaien. De laatste tijd gaat wel goed. We zijn benaderd door b2s om op Euphoria te komen draaien. Ja, en dat is natuurlijk een onwijs mooi gevoel, want wij gaan er al iets van 4 of 5 jaar naartoe als bezoeker. En nu worden wij zelf gevraagd om daar te draaien en dat is heel mooi. Het was wel grappig, want wij kregen een mail binnen van b2s van oké, jullie staan op Euphoria. En onder dat mailtje stond gelijk, ja, eerste zaal. Nou ja, beter kan eigenlijk niet. En voor onze unieke mogelijkheid om onze eigen producties uit te testen in die grote zaal. Ja, super. Je staat er toch tussen de namen zoals Frontliner en Hard Driver. En ik denk dat we al vanaf 2008 hun muziek luisteren. En nu mag je er zelf tussen staan om te draaien. En, ja, dat is eigenlijk nog niet echt te bevatten. We zijn nu al heel druk met voorbereidingen. Heel veel nieuwe nummers. Er liggen ook weer een aantal klaar en die gaan we zeker uittesten op Euphoria. En gecombineerd natuurlijk met wat andere nummers. Wij zijn de Soundrushers en wij zien jullie heel graag op 11 januari tijdens Euphoria. We draaien al om 10 uur. Het is 9:30 in de rij. Wij zien jullie daar. Op 22 maart 2014 claimt B2S voor de tweede keer Sportpaleis Ahoy in Rotterdam. Met het ultieme hardstyle battle toernooi, Knockout. Ook tijdens deze editie zal de elite van de hardstyle scene worden uitgenodigd. Om muzikaal de strijd aan te gaan tijdens de welbekende battles. De voorverkoop van deze Battle for Glory begint zaterdag 11 januari om 1 uur. Via knockout.tickets.b2s.nl. Voor meer informatie en de volledige line-up, check je b2s.nl. As soon as the trailer of Hardbase went online, the reactions were really good. I was really happy with them. And it made me think about a party like Hardbase with such a wide variety of hardstyle. I thought maybe it's time to take a challenge and do something unique. And that's why, together with B2S, I decided not to make one track. But 4. En ik ben verantwoordelijk voor het Hardbase 2014 Anthem Exploration. Ik was aan een track bezig, ik had een opzetje. En dat heeft iemand bij B2S te horen gekregen. En die hadden zoiets van, ja, dat is voor ons volledig het Hardbase gevoel eigenlijk. Toen zijn we samen die track gaan aanpassen met vocalen. Dat het echt een anthem werd. En zo is dat eigenlijk het Hardbase 2014 Anthem geworden. Ja, het is een beetje te goed om te geloven eigenlijk voor mij, want ik vond het al heel vet dat ik er stond. Dat ik gewoon de kans kreeg om op Hardbase te draaien.
En als je dan ook nog het anthem mag doen, ja, dat is dubbelop. Dat is gewoon dat is zo'n eer en zo'n kans ook voor mij. En ik heb er dus geen moment over getwijfeld. Natuurlijk gaan mensen speculeren. Ja, eerst gaan ze luisteren of ze het goed vinden of niet. Ze vonden het gelukkig allemaal heel goed. Toen gingen ze dus speculeren van ja, wie is dat? Wordt dat het anthem? Is dat een thematrack? Is het gewoon een track die gekozen is voor het feest? Mensen hadden dus niet door dat ik er was. Ik had het ook nog niet veel mensen verteld eigenlijk, want ik wou het echt gewoon wachten totdat ik het mocht aankondigen. Ja, en toen eindelijk bekend werd dat ik hem had gemaakt, toen gingen de collega's aan de lijn, vrienden, kennissen, allemaal super trots natuurlijk. Goede reacties gehad. Ja. Hetgene wat het goed als anthem maakte was voor mij denk ik vooral het koor. En wat ik denk dat de mensen van b2s ook het meeste meepakte daarin. Core is voor mij altijd heel cinematisch, theatraal. Ik zie er altijd after movie voor mij. Mensen die meegaan op het core, zeg maar. Maar omdat hardbass een heel breed spectrum binnen de hardstyle vertegenwoordigt, heb ik samen met b2s besloten om iets unieks te doen. En dat is niet één track maken voor hardbass, maar vier. Ja. Ik had natuurlijk eerst Exploration gemaakt, dus de track die in de trailer zit. En van daaruit ben ik eigenlijk gaan kijken naar de andere teams. Dus green, blue, yellow en red. En van daaruit heb ik een beetje geprobeerd om dan stijgende lijn in te houden. Van mainstream naar, voor mijn gevoel, heel hard. En ik denk dat dat wel gelukt is. Er zijn toch vier aparte tracks. Dus allemaal met een eigen sound. En toch alle vier een link met hardbass. En dat was wel even zoeken in het begin. Maar ik denk wel dat ik daarin geslaagd ben. Over een maand is het zover, hardbass. Hoe leef ik er naartoe? Ik vind het best wel spannend eigenlijk. Ik heb er vooral heel veel zin in. Echt, spanning is er wel, maar vooral spanning omdat het nog zo lang duurt. En ik kan niet wachten om gewoon die tracks daar te horen en de reacties live te zien. Ja. Ik zit op hardbass in Team Yellow met Brandon Hart, Randy en als live act Wild Motherfuckers. Voor mijn gevoel ook. Als ik de line-up zie, zou dat voor mij de artiesten zijn die ook het meeste bij mijn stijl passen, denk ik. Randy heb ik natuurlijk net een track meegemaakt, Animals. Brandon Hart, ja, sowieso heel veel respect voor. Ik draai er heel veel tracks van. Wild Motherfuckers, Zatox en Tatanka, draai ik ook heel veel dingen van. Het is voor mij gewoon het perfecte team om mee te draaien, denk ik. Ik ga sowieso weer met nieuwe tracks komen op hardbass. Met Randy, de nieuwe track, die is net af, dus die gaan we daar zeker draaien. En er komt nog iets speciaals vanuit ons team, maar dat zul je wel op hardbass horen. Oké, hardbass, nog één maand, ik kan niet meer wachten tot zover is. Exploration was goed ontvangen, ik hoop die andere drie tracks ook. Ik ga er van begin tot het einde bij zijn en ik hoop jullie daar allemaal te zien. Ik kan niet wachten! Het is tijd om terug te kijken naar 2013. B2S organiseerde het afgelopen jaar maar liefst 20 evenementen, die in totaal ruim 160.000 bezoekers trokken. B2S ging ook in 2013 terug naar de goede oude tijd van de jaren 90. De jaarlijkse Parkzicht House Reunion nam voormalige Parkzicht-bezoekers mee naar de onvervalste parktijd van toen. Back to School nam het publiek traditiegetrouw op kerstavond mee op een reis terug in de tijd naar de beste oldschool, early hardstyle en hardcore classics. Het freestyle concept van B2S, Pussy Lounge, was dit jaar gekker en groter dan ooit tevoren. In januari trapte Pussy Lounge het jaar af in Central Studios in Utrecht. Om vervolgens in maart door te reizen naar de Matrix in Nijmegen. In juni ging Pussy Lounge weer outdoor tijdens Pussy Lounge at the Park. We'll be right back.
motherfucking. Daarna maakte Pussy Lounge voor het eerst een uitstapje naar het buitenland. En had het een eigen stage op het Belgische Sunrise Festival. Vervolgens werd het Pussy Lounge jaar afgesloten met de eerste XXL editie. In Sportpaleis Ahoy in Rotterdam. Euphoria trapte als eerste b2s evenement van 2013 het jaar af. In mei reisde Euphoria door naar Central Studios in Utrecht voor een editie die in het teken stond van Holland versus Italy. Euphoria sluitte het jaar af waar het ook begon, namelijk in Til. Knockout was het afgelopen jaar in maart terug na een jaar afwezigheid en vond plaats op een nieuwe locatie, Sportpaleis Ahoy in Rotterdam. Deze Ultimate Showdown bestond uit 9 battles tussen artiesten van de hedendaagse hardstyle scene. Reclamation vond op 2 februari plaats in het Gelredome in Arnhem. 4 gelegenheidsformaties draaiden 8 uur lang voor een volledig uitverkochte zaal. Heartbase werd dit jaar voor het eerst live uitgezonden via YouTube. En hierdoor konden veel fans van over de hele wereld meegenieten van het grootste indoor evenement van b2s. De 3 Trilogy hoofdartiesten van dit jaar waren Frontliner, Adaro en Partyraiser. Ze hebben in oktober alle hun eigen area gehost, waarbij ze samen met een zelf samengestelde supportliner de nacht volledig naar eigen muzikale smaak hebben ingericht. Voor vele festivalgangers het hoogtepunt van de zomer. Duizenden mensen reizen elk jaar weer naar de Beekse Bergen om te genieten van het festival op zaterdag. Bezoekers konden van 11 tot 11 losgaan in maar liefst 13 area's. We all love our addiction. This day, we are on a mission. Death is the bell. Diehardsgenoten van een weekend vol decibel, waarbij er dit jaar voor het eerst ook een night party op zaterdag was, naast de welbekende pre- en afterparty op vrijdag en zondag. B2S heeft in 2013 gehoor gegeven aan vele verzoeken. Want het enige echte hard techno en schansconcept van B2S keerde terug in maart van dit jaar. Baron in Rotterdam met haar eigen underground karakter was de perfecte locatie voor deze editie van Reviews. Het raw concept van B2S, Loudness, toverde in april het Klokgebouw Eindhoven om tot een raw hardstyle tempo. Oh,
vond Loudness plaats in de Maassilo in Rotterdam, waar verdeeld over drie areas liefhebbers volledig uit hun dak gingen. De muziekstijlen binnen de hardere stijlen werden in 2013 ook ruimschoots vertegenwoordigd bij b2s. In februari konden hardcore liefhebbers genieten van een Maassilo die volledig in het teken stond van Hardcore for Life. In september van dit jaar waren de duistere beats van Darkness for Life terug in Factory 010 in Rotterdam. Hardcore mocht ook het jaar weer afsluiten in december tijdens Project Hardcore PH13, dat voor de tweede keer in het Klokgebouw in Eindhoven plaatsvond. B2S wenst iedereen een Happy New Year en maakt alvast de eerste data van 2014 bekend tijdens deze aflevering van B2S Television. Op 4 januari kom je van je nieuwjaarskaart af tijdens Pussy Lounge, de New Year's Hangover Cure in de Central Studios in Utrecht. Een week later op 11 januari neemt Euphoria de 013 in Tilburg over, voor de beste hardstyle. Februari begint meteen goed, met op 1 februari B2S grootste indoor evenement, Hardbase, in het Gelredome in Arnhem. Later deze maand, op 22 februari, staat de Maassilo in Rotterdam met 4 areas volledig in het teken van Hardcore for Life. Maart wordt afgetrapt op de 15e door het reizende freestyle circus Pussy Lounge. Een week later vindt Knockouts Battle for Glory plaats, waarbij de grootste namen van de hardstyle scene het in 9 battles tegen elkaar opnemen. Op 5 april keert het concept Up terug. Deze nacht vol Jump and Tag zal plaatsvinden in 013 in Tilburg. Op 19 april kunnen de liefhebbers van Raw Hardstyle hun hart weer ophalen tijdens een snoeiharde editie van Loudness in het Klokgebouw in Eindhoven. Op 14 juni gaat Pussy Lounge weer outdoor voor een At The Park editie aan de Astertplas in Breda. Het hoogtepunt van onze en van jouw zomer in 2014 is natuurlijk Decibel, wat dit jaar op 15, 16 en 17 augustus plaatsvindt.